oase van rust is dit. Ja. Als je ja. bedenkt dat de snelweg hier vlakbij leed. Ja. En hier is heel veel het geklater van de fonteintjes in alle waterpartijen die er zijn. Maar hoe was dat een hele belangrijke overweging? Want ik had het direct al toen ik de tuin inleep samen met dich. De tuin een uitstraling ook van rust te geven? Ja, sowieso. Ja, en veel bloemen, dat wil ik graag. Want ik ben nog helemaal nieuwe plannetjes aan het bedenken. Want ja, we hebben hier gelukkig de beschikkingen voor een behoorlijke labgrond. Dus ja, ik kan nog helemaal het nieuws bedenken. En ja, we vrienden biesten de gele border. Dat is niet normaal mijn kleur. Maar ja, ik begin langzaam te merken dat ook met de leeftijd die... ja, toch ook die smaak begint te veranderen. Serieus? Dus ik vind nu ineens ook weer gele tinten mooi. En ik wil erachter heel graag een border maken met oranje en rood en zalmkleuren en zo. En wat worden eigenlijk die kleuren dan, Iers? Ja, overwegend toch wel wit en pastel. En lichtblauw, paars, blauwe tinten, roze veel. Dus ja, dat wordt eigenlijk in eerste instantie. Dus al die borders hier achter het huis, dat zijn nog steeds die kleuren. Maar naar de buitenkant toe ga ik toch steeds meer naar de andere tinten walen. Omdat ik, ja, ook met bloemen bijvoorbeeld, er stuit nu al ja, best wel een aantal soorten dahlia's tussen. En dat is sinds de laatste 3 jaar pas. Want heel eerlijk gezegd, 5 jaar geleden vond ik dahlia's echt nog iets voor oudere mensen. Maar nu kan ik het niet laten om het heel gezellig. Zal ik tegen heel eerlijk zeggen, Ja. Margot, dat sinds een jaar of 4 bij ons ook de dahlia zien intreden heeft gedaan. Ja, En ik ben zelf helemaal weg van dahlia's. ik ook genend. Ja. Want daar heeft er enorm lang plezier van Ja. ook, hè? Ja, maar af en toe denk ik dan van jee, werd ik oud dat ik dit nu leuk vind. Is dat een dahlia? Dat is een dahlia onder andere, ja. Die rode en die gele. Of die gele hier en die met een beetje roze eraan, die witte. En ja, ik heb er daarachter Maar nog dit, staan die... dit toch niet? Dat ook, ja. Echt hoor. Ja, daar heb ik echt zoveel mooie soorten de laatste tijd. Daarom loop ik ook altijd met die snoeischeer door de tuin. Want ja, ik kan het niet laten als ze weer gaat zuizen. Ja, ik vind het dan niet heel leuk om dat in een vaasje te zetten. Ja. binnen. Mag ik dadelijk nog wat namen noteren? Tuurlijk, geen probleem. Want ik Jazeker, ja. Ik zie Ja, die nou al kom ik direct rustig allemaal... een keer terug. Mogen die mannen ook metnemen, maar dan zonder al die technische... Rudy, dingen. nemen wij het flesje wijn mee? Ja, gezellig. Ja, dat is misschien wel een Gaat goed idee. komen, ja. Hoeveel oor zit zich nou gemiddeld, al dan niet samen met die harm, in de tuin? Ja, iedere dag. Ik ken dat niet echt in oeren altijd. Kijk, er is natuurlijk echt in de tuin schoffelen en werken en ja, het gras maaien. Maar ook gewoon de bloemetjes plukken. Ja, goed, het helpt niet allemaal onder werken. Maar ja, we zijn er wel iedere dag mee bezig. Ja, dat, je kent toch niet anders, hè. Dus, en nu ligt er echt niet perfect bij, maar... Japanse notenboom? Ginkgo, ja. Een ginkgo? Ja. Dat hebben we nog metgebracht uit het andere huis. En dat heeft het gelukkig goed gedaan. Want we misten hier een paar grote bomen. Dat ze toch wel een beetje body-ups in de tuin. En dan hebben we voor andere bomen metgenomen. En ja, hier heb je voor eerst een beetje zo'n stilte tuin. Behalve dan de klaterende fonteinen. En dan heb je voor nog heel veel buksen staan. Maar daar hebben we toch ook last van de buxusmot gehad. Dus we hebben heel veel moeten vervangen weer. En, Ik heb echt laten vertellen dat de buxusmot op zijn retour is. gelukkig wel, maar ja, we hebben het wel ook proberen te bestrijden. Want hier de randal om de vijver, als het dichtbij weg wordt gevallen, ja, dan is het toch weer heel wat anders moeten verzinnen. En dat is wel, dat zijn ook de dingen. Hè. Dan heb je een plekje ergens heel mooi in orde. En dan komt een storm of een ziekte of gaat kumper niet uit. Dus ja. Wat is de redding van oogbuxus geweest? Om het toch te behandelen met... ja, toch wel proberen zoveel mogelijk diervriendelijke producten. We hebben van
kennissen die wat tuinopenstellingen hebben, heb je voor een product gekregen wat hun uit Frankrijk hebben. Dus ik ken ook de naam even niet. Maar geen lavameel of zo? Nee, nou dat hebben we bewust niet gedaan. Het schijnt best wel te helpen. Maar als je tuinopenstellingen hebt, kan ze geen lavameel over de buksels te gooien. Want Nee, dan ziet het er niet zo leuk uit. Nee, Het kan best helpen, maar ja... Het wordt een beetje gries, hè? Daarom. Ja. Daar moest je dan toch ook rekening met houden. Hè? Ja. Maar buxus is nou ze hem nog hees, Is toch fantastisch? geworden. Jazeker. En ik wil dat ook graag zo houden. Dus we proberen ook wel goed te voeden het hele jaar met organische mest en zo. Dat er toch mooi sterk blijft en dat we hopen dat er de ziekte nog een beetje overwint. Maar het is een beetje op zijn retour in Zuid-Limburg, maar op andere plaatsen kampen ze er toch nog wel heel erg mee. Ja. Deze kant? Ja, graag. Oh, Rudy is alvast op avontuur gegaan. Ook in de Dahlia. Nee. Ja, en de zender die zijn nog groter. Die zijn echt zo groot als die eigen hand ongeveer. Dus, Terwijl dat gedeelte heel open is dit heel veel bloemen. Ja. Heel veel bloemen en plekjes waar ze, nou ja, ik wil niet zeggen waar ze zich verstoppen kent, maar... Nee, nou ja, verstoppen kent ze zich hier best wel. Dus, maar ja, dit vind ik gewoon heel erg leuk. Dit is ook het eerste waar we met begonnen zijn. Omdat dit natuurlijk, vanuit die huis is dit natuurlijk de plek waar ze het eerste op uitkijkt. En in de winter is het natuurlijk iets minder fleurig en bloemrijk. Maar in de zomer is het een feestje als een kopje koffie pakt om hier naar buiten te kijken. Over net. Ik zie nou pas dat ze hele blitse schoon aan heeft. Ja, nou ja. Dat zijn eigenlijk mijn wandelaarzen voor met de hond te gaan. Want in het veld is het toch al... ga je gisteren best wel al een beetje slechte zin, omdat het al een beetje herfstig wordt. Dus toen heb ik die schoon maar weer te voorzien gehaald. Dat ik dacht, als het najaar eraan komt, dan, want dan gaat die tuin achteruit natuurlijk. Hè? Ik houd wel enorm van de kleuren en van de vruchten en alles wat dat met zich meebrengt. Maar ja, het feit dat het dan ook het einde van de mooie zomerperiode is, vind ik ook wel heel jammer. Ja. We hadden het net even over oudbollig, hè? Over dahlia's. Nou, het bewijst hij overal dat ze een echt dahlia, mooi zijn. Fantastisch. En er is één strook, bloemplant. Hortensia. Ja, ik dacht het al. Waar ik altijd de naam van vergeet. Ja. Ik weet dat, ik zond dat gewoon niet op. Ja. Ik heb hem toen zelf ook, in blauw en roze ook. Ja. En volgens mij zei ze dat net ook, hè? Dat waren die knalkleuren. Hè? Absoluut. En Hortensia is ook eens mijn lievelingsbloem, want bij mijn bloemschikken heb ik dat ook in mijn logo staan. Dus wat dat betreft is dat, komt dat altijd wel overal terug. En normaal ook de blauwe kleur, maar dat is in de tuin een beetje moeilijk. Dan moesten toch al heel veel dingen, trucjes uithalen om een blauw te hebben en te houden. Dus, vertel, waarom hebben ze er trucjes voor nodig? Nou ja, meestal blijft we hebben kleigrond en meestal blijft de hortensia bij ons niet echt blauw. Dan moesten er al eigenlijk ijzer aan toevoegen. En we doen dan af en toe met echt handjevol oude roestige spijkers. En dan wil het nog wel eens lukken, ja. Dan hebben ze ook allemaal van die andere trucjes met allerlei dure spulletjes wat ze kunt kopen. Maar we hebben het idee dat dat niet altijd werkt. En dat gooien ze echt roestige spijkers in de hof? Ja, we hebben dat, maar dan moesten ze echt gewoon een beetje ingraven. En heel vaak komt dan toch die blauwe kleur op een gegeven moment. Maar wat grappig dat, dan ga je een wereld voor me open, dat een hortensia niet per definitie roze of blauw is of wordt, of hoe zit het dan? Ze vertellen dich van alles, maar het heeft natuurlijk met heel veel dingen te maken. Ik heb al zo vaak hele mooie blauwe hortensia's gekocht, ook bij kwekers, maar het is ook de grondsoort en zo, hoe ze hem inplant, wat het eigenlijk ook moet maken dat er mooi blauw blijft. En ja, dat werkt niet altijd. Dus ik probeer ook van alles uit en niet altijd werkt het, maar ja. Hebben we in ieder geval geprobeerd. Ik huurde laatst aan een enorm leuk verhaal van mijn eigen hovenier Theo, als ze zit te kijken. Ja. Bedankt nog voor dat verhaal over de ginkgo. Hè? Ja. Dat als ze naar het blaad kijkt, dus allemaal van die streepjes, hè? Ja. Dat de ginkgo is eigenlijk ontstaan uit de naaldboom.
Wist ik Oh, dat? oké. Nee, dat wist ik niet. En dat, Je weet wel dat er een Japanse achtergrond heeft, het, maar is voor de alsof, rest... het is net een naald eigenlijk die zich uitgevouwen heeft. Oh, En daarom oké. zie je die, wist ik dus ook niet. Ja. Ik heb 3 ginkgo's. Oh, weer het geleerd. En ja, ik vind met name het blaad, ik vind dat echt prachtig. Heel mooi, ja. Ja, ik word nooit zo van de ginkgo op zich, ben ik heel eerlijk in. Maar ik ben ooit in België ergens, toen we naar een brokantenmarkt gingen, ergens terechtgekomen bij een oud landgoed. En er stond me toch een joekel van een boom op de binnenplaats met een prachtige stam. En toen keek ik goed en toen dacht ik, jee, dat is een ginkgo. En toen hoorde ik eigenlijk helemaal om. Want in het begin vond ik hem echt iets voor Japanse tuinen of zo. En toen dacht ik, nee. Maar ja, nu er al een paar jaar stuit. Het schijnt ook dat ze een soort van, in de Japanse cultuur hebben ze ook een soort van functie als bewaker of zo. Ik heb geen idee. Nou, ik hoop het. Dat zo komt. Wat zien dit nou veel maffe appelbuim door? Ja, dat noemen ze, die zijn op een speciale manier gekweekt. Ballerina boompjes, zeggen ze. En ook dat heb je ooit ergens gezien in de tuin. Dat zijn eigenlijk allemaal rechtopgaande stammen. Die eigenlijk ook zo blijven. En dat zijn 2 appelsoorten door elkaar. En die heb ik om en om geplant. Vooral omdat het zo'n feestje is in het voorjaar. Want dan hebben ze die rechtopgaande stammen. Die zitten knalvol bloesem. En dat ziet dan echt heel chic uit in de tuin. En dan hebben ze qua bloesem ook um en um? Ja, wit kleur, en rozige bloesem. Ja. En dan dat bankje ervoor. Dus dat is echt wel een plekje voor als het eerste kopje koffie boete kent in verband met het weer. Is dat wel heel leuk. We hoefden het niet voor de appels te doen. Want ja, appelbuimen hebben we genoeg. Maar ja, ik heb het vooral eigenlijk voor de bloesem. Maar die appels, want had ze net de boskoop. Ja. Is dit ook een appel waar ze gaat mee kent? Ja, eten zijn deze heel lekker voor. Gewoon een handappeltje. En opeten, ja. En waarom ballerina? Omdat ze dansen in de wind? Ja, dat heet een beetje de snoeivorm. Nou ja, ze dansen inmiddels niet meer, want ze zijn best stevige stokken geworden. Ballerinas op leeftijd. Ik denk het wel, joh. Die zijn een rustig, ja. Maar ze geven heel goed appels, dus dat is op zich wel heel fijn.